Het is 11 jongen dat er in een auto stapt bij de kruising van de Nieuwe Weg en de Wijze. Op dat staat er intern een groepje van een mannesvjouwer. Uit die auto die stappen is, stapt een man met een vuurwapen en die zit enkele keren op het groepje. Een van het groepje, een man van 24 jaar uit Jout, die is verwonden rekken. En de auto is vervolgens met grote snelheid richting de bibliotheek gereden en de Oostergowaai en station Waai. En vervolgens hebben die net de jongen. Het slachtoffer, dat rekken wordt in zijn onderlichaam, wordt voortdurend door zijn maten naar het ziekenhuis gebracht. Die kan hij behandeling bij een huis. De politie neemt de zaak heeg op. De omgeving is urenlang aansletten voor onderzoek. De schitterij gebeurde op het moment dat er een extra keepjongen wie in het centrum vanwege Sinterklaas. We hebben een aantal tjoegen, maar we denken dat er volle meer mensen tjoegen van West binnen. We zijn bij het Mercuriusplein, Oostergooplein. Ja, het is hier dichtbij. Het is Keepjong West. Protte mensen die hier toch wel op stritten wieren. Dus we hopen dat sommige mensen nog wel wat jongen hebben die ons misschien wat helpen kunnen in het onderzoek. Wat de aanleiding van de shitpartij is nog net bekend. Het slachtoffer is geen bekende van de politie.